op het naar het groen springen van de lichten. Dat is op dit ogenblik het geval. We zijn gestart, dames en heren, met de juniorenwedstrijd. Vandaag in Zonhoven. De grote prijs in Nederland. We zijn dus de voorlaatste wedstrijd dit seizoen in de Topsport Vlaanderen Jeugdtrofee. Kom op, hè. Aanpikken. Passage onder meer voor Brian Borowski, de Nederlander. Iets verderop. Nog wat renners die de openingsronde op dit moment hebben afgelegd. Iets verderop volgen Xandro Berisse en zijn buur ook nog Gert-Jan Bosman. Ook allemaal jongens die op dat gaan voor nog vier ronden. Ook Jannie Vermeers passeert op dit ogenblik bij ons. Joni Hofman in zijn onmiddellijke buurt. En Belgisch kampioen Tim Merlier voert dan zeg maar het pelotonnetje aan van een man of 5-6 zowat. In dat pelotonnetje ook Floris de Tier onder andere. En ook daarbij Emil Goldsma, de medaillekaper in het WK in Tabor. Ook hij stond daar mee op het podium. Van David van der Poel in deze wedstrijd. Het heeft er voorlopig al een schijn van af, want de voorsprong was zojuist toegenomen dat net na amper twee ronde wedstrijd. En we hebben de renners op pad gestuurd voor nog vier ronde in totaal. Voor de Topsport Vlaanderen Jeugdtrofee met juniors hebben we in dat voorlopig klassement Mike Teunissen helemaal boven in. We hebben David van der Poel als tweede, Michiel van der Heijden als derde, Laurens Zweek staat vierde, Gert-Jan Bosman mee in de top 5.
8 wedstrijden wordt gereden. Daarboven uiteindelijk de renners de 2 slechtste resultaten van laten vallen. En dat zal dan zondag aanstaande in Vossenaar een uiteindelijk eindklassement opleveren in deze Topsport Vlaanderen jeugdtrofee. Maar voor de cross van vandaag. We zijn straks 4 ronden ver in de wedstrijd met de Joris, nog 2 te gaan. We gaan dus binnen enkele ogenblikken de voorlaatste ronde. David van der Poel in de laatste bocht. En weet dat de klok geslagen is natuurlijk. En dat ze voorsprong voldoende groot is. Dat betekent dat hij proberen te consolideren. We gaan dus de bel horen. Malen, jongen. Want de man die hier in deze wedstrijd duidelijk met kop en schouders bovenuit steekt, meldt zich alweer in de aankomstzone. Laatste ronde van Zorg. En dat mag terecht beloond worden met een... toch wel de eervolle applaus voor de winnaar vandaag in Zonhoven, dames en heren. Heer en meester in het veld in Zonhoven, David van der Poel. Proficiat. Een belangrijke zege, hoor. Wetende op de tweede plaats. Lars Zweek dankt als eerste de laatste rechte lijn in. En dat gaat hem inderdaad de tweede plek opleveren. Zweek op 2 en Adams op 3. Dat is het uiteindelijke verdiend. En ook het uiteindelijke podium. Van der Poel, Zweek. Michiel van der Heijden is winnen. Doet dat als vierde in de wedstrijd. En we zeiden het al eerder, hij heeft iets met vijfde plaatsen hoor. Opnieuw vijfde vandaag in Zonhoven, Jean-Yves Vermeers. Gert-Jan Bosman gaat zesde worden. Xandro Merisse is de man die hier afgevlakt wordt als zevende in de uitslag.